8 oktober, de dag der agrariërs. Het is vanwege hun harde werk, hun harde inzet, dat we dagelijks verse groenten en fruit op onze tafels hebben, op onze bord hebben. We spraken met de bekende burger, landbouwer Humphrey van de Weg naar Zee en spraken met hem over het leven van de landbouwers, de agrariërs. Hoe breed die, meneer Humphrey, dat we kiezen een stuk erkenning, dat een waardering dat die? Ja, waardering de. Suma sabi na doro si tak waardering de. Maar unu mang is waardering unu. In kiezen waardering? Mino ventak mi kisa waardering. Want lukuno, a waardering in die zin abode. No one regering komen, regering gaan no doen. Maar dit beloof. Ak is 50 miljoen man akong. Mi poti bijna 100 zoveel dusung. Mino sabi if na awo feda mas stort gemi of na de mas stort gemi mi si wan dusung holu. Dan man beloof 70%. Sayo man doang adu. Iba wan lollipop, iba wan bigi soft kong. Aher dusung holu klari. Ja. Dus mino deta vrede. Ja. Next nog een landbouwer. Bigi show emeki. Maar wat zou er voor jullie gedaan moeten worden? We willen niet regering komen, regering. We willen niets van regering. Stimuleer ons. Neem mensen van buitenland. Laat ze ons wijzen wat we moeten doen. Hoe we moeten planten. Telkens hoor je er gaat geen export, geen export. We hebben pesticiden gevonden. Maar mijn god, waarom importeren jullie dan? Of moeten we laat LVV in plaats van daar op kantoor slapen? Met duizenden arbeiders op LVV. Laat ze komen toch bij die landbouwers. Laat ze stimuleren, meneer, je hebt dit gespoten. Wachttijd zoveel. Vandaag. Begrijp je? Al ga je hun zeggen, ze gaan het weer doen. Toch? Dus hou een oogje op hun. Ja. Zodat onze groente internationaal erkenning krijgt. Maar van waar krijgen jullie dan die voorlichting? Jullie gaan zelf op zoek. Wij, alles is aan ons lot overgelaten. Wij doen alles wat we weten. We vragen niet met niemand. Niemand stimuleert ons. Ja? En als het wat komt, dan gaat het bij die pietjes die gehecht is aan die ministerie. Ja toch? Ja. Als er iets een jang moet gemaakt worden, een partij waterpomp gaat komen, een partij pesticiden, een partij kunstmest, dan gaat iemand zogenaamd een vergadering, een supervergadering houden. Film wordt gemaakt, hey! Er zijn veel meer aanhangers, ik heb veel aanhangers. En wat? Die partij dingen komen en het gaat bij die persoon. Misschien 1, 2 zaken zo, hier en daar. After that, nothing. Ja. Is landbouw doen nog steeds winstgevend? Helemaal niet. Maar ik bedoel, als je niets doet, dan is het nog erger. Ja toch? Het is goed dat we een beetje nog nu planten. Kijk, ik heb een beetje geplant, daaruit eet ik. Want ik ga niet kunnen permitteren. Ik ga die groenten niet kunnen kopen. Wat ik plant, dat eet ik. Ja. Ja. En u plant voor de verkoop of ook voor eigen gebruik? Ja, plan voor de verkoop. Nu krijg ik AOV, ik ben al lang blij. Hoe dan ook. Je moet roeien met hetzelfde riem wat je hebt. Dus als we u goed begrijpen, meneer Humphrey, landbouwer, itak landunafji ununoti, zolang ze jullie tegemoet komen met voorlichting, dan gaat de input, dus betaalbare prijzen voor kunstmest, voor pesticiden. Heb ik het goed? Ja. Jono. Ano tak unuan next. We zijn al verhard ba. Usabi de leven de man die ziek ba. Begrijp? Maar in plaats van belasting money sa volk epai, stimuleer al landbouwer. Houd een oog in de zeil. Mek door amang inspoiti. Zonder am LVV ne kanapuluku inom spoiti grunto. Dan moet je even amang appel. En die Haitianen zijn Nederlands niet machtig. If amanga coöperatie, give me one hundred. Ja, pa maar spoiti mamanteng. Baka nama ook ten koro. Begrijp? Dus dat moet ik tegen jou. Ano de moeilijk.
Moeilijk, zeer moeilijk. Ik kan niet meer zeggen wat moet gebeuren. We hebben alles geprobeerd en dat lukt ons tot heden niet. Wat verleden heeft tegen op de tv gezien, zondagmarkt was eens van de landbouwer. Maar nu is het van koopman. Aan mijn vriend was tiki kong, aan mijn vriend was Sani. Maar ik voet natural, ja no one man kom moeilijk moro. Wabu bestuur voorlopig eigen boom. If I no go boom, dan zou go naar assemblee, go dienen een petitie in. Tek, het gaat niet goed met onze bestuur. Ja? Wij verkoper, wij landbouwer gaat deze markt weer overnemen. Maar no one man kon give een show ja zo. No one minister kon give show ja zo. Als je disco mooi dat ik kom brengen. Nee. Zondagmarkt uitsluitend voor landbouwer. Als het is gaan wij landbouwer ingrijpen. Punt uit. Uno abamakti, volk abamakti. Ja. Ja? Hoe ziet uw dag eruit als landbouwer, meneer Humphrey? Kijk, vroeger was inputs goedkoop, toch? Dan konden we nog zeggen dat we konden iets doen. Maar nu niet meer. Een zak kunstmest 1800. Nee, ik ik bedoel, als u 's morgens opstaat, gaat u gelijk in uw landbouwgrond? ja, thee drinken, misschien een broodje, dan ga ik naar mijn grond. Dan kom ik weer 10 uur, want de zon is fel. Dan kom ik, rust ik een beetje, eet ik, rustig, dan kom ik weer. En u werkt alleen of met arbeiders? Wel, arbeiders kan ik niet meer betalen. 300 gulden. Als het helemaal, ik zit vast, dan neem ik ze in dienst. Vroeger had ik 3, maar nu niet meer. Hoe kan je 900 per dag betalen? Welke groente ga je verkopen, dan ga je 900 weghalen. Begrijp je? Wanneer was landbouw wel winstgevend? Hoe lang terug? Wel, toen de inputs goedkoop waren. Ja toch? Dan konden we nog ademen. Maar landbouw is niet winstgevend. Maar je hoort telkens alle minister van LPV. Dit fabriek, dat fabriek, deze fabriek. Alles gaat sluiten, maar alleen groen gaat overblijven. Alleen landbouw gaat bestaan. Maar ik voed natural. Alleen domme dingen zeggen ze. Ik ga zeggen, niet zeggen domme dingen wanneer het goed gaat. Maar tot heden, we zijn al verslaafd van die leugens van deze mensen. Ja. Dus... Ja. Wat zou u toch tot slot aan andere landbouwers willen zeggen? Landbouwers, laten we eenheid vormen. Kono broko usref saka. En olanga udome ome jari up grandpapa brada alas man landbouw. De ma dedegwe. Tok you edoko landbouw. A schreef en a schreef scheid us dong. Ko vormen eenheid. Ko unu beslis. En ko unu soor aan ministerie LVV. Sa moest gebeuren. Aan het ministerie consortie. Want aan de deug. Nooit. Tang heden. Aan de deug. Jongeren want ik landbouw over? No wang. No wang. Omdat die shit ook ouders ik klagen toch? No wang. Die shit ook ouders ik klagen. Voor landbouw toch? Dus dan liever dan go studeren. Want die zijn gemakkelijk. Ik ga studeren. Dan ga ik bij een bedrijf werken. Zo simpel is het. En we zijn ook weinig in dit land. Suriname, 500.000 mensen. Unogaman making. Want Suriname, hoe dan ook, bijna 2/3 jongeren gaan naar school. Ze willen niet naar landbouw meer kijken. Er zijn een paar hoor. Er zijn een paar. Maar het meeste niet.